Barneveld staat vooral bekend om zijn pluimveebedrijven. Maar in de toekomst zou naast de kip ook de krekel wel eens een bekend product uit het Veluwse dorp kunnen worden. Ik ben Koos van Amersfoort en wij zijn sinds mei begonnen met een krekelboerderij in Barneveld. En wat je daarachter ziet staan, dat is dat noem ik een vermeerderingskamer. Daar zitten de moederdieren en daar zijn we nu aan het opfokken voor de pinheads, dat wij op een gegeven moment gewoon onze eigen populatie hebben waar we mee kunnen gaan kweken. Even voor de duidelijkheid, pinheads zijn dus de krekels die net uit het ei zijn gekomen. Nou, hier zijn we dus bij de vermeerderingskamer, zoals ik dat noem. Hier heb ik mijn populatie nu van de moederdieren. Deze moederdieren moeten uiteindelijk eitjes gaan leggen. En van die eitjes komen pinheads. En de pinheads die blijven hier een week in deze kamer. Tot ze ietsjes volgroeid zijn. En dan verhuizen wij ze over naar de jongens die we net gezien hebben. In 28 dagen worden ze grootgebracht. Uiteindelijk wordt zo'n unit afgekoppeld. En dan worden ze verplaatst naar een oogstkamer. En daar worden de krekels geoogst en worden ze diep gevroren. En dan is het eigenlijk einde cyclus. Krekels worden steeds populairder als duurzaam veevoer, maar ook als volwaardige vleesvervanger voor menselijke consumptie. We hebben ingeschat dat we hier zo'n 750 tot 800 kilo per maand uit deze units kunnen halen. We hebben contact met een Duitse firma. Deze Duitse firma die heeft gesteld van, ja, wij willen krekelpoeder hebben. Moeten wij nog naar kijken of we dat zelf kunnen bewerkstelligen of dat we het gaan uitbesteden. En dan hopen wij dat wij aan de vraag kunnen voldoen. Want de vraag is nu al groter als dat wij met deze 50 units kunnen produceren. Waar we ook mee bezig zijn is om te kijken om andere agrariërs of ondernemers geïnteresseerd te krijgen in dit systeem. Om een soort coöperatie op te zetten, dat we gezamenlijk echte volumes kunnen gaan draaien om zulke firma's zoals die firma uit Duitsland te kunnen beleveren.